Toen moet je zitten wat koer je afnemen. Kom sal hy my hier afneem. Dat zijn niet lief. Ja, is dat zij waar die café is? Die juweliersplek meer nog. Waarom is die zit nou? Wat is jij nou? Sien, dis hier, parallys. Ja, waar krijg je die parallys? Nee, dis nie. Iemand anders wil. Daardie kandelaarblake. Wat er een? Blake Sandra gemaak. Neem sy batterie. Okay, Animal, what do you want to do? Waar staat het? Hier, Oh, nee, ik zie het. Wat zei die mensen? Was jullie er niet actief geweest? En hy is Oh. nou, nou kleindochters daar, sy kleindochters is parapleeg. nee, sy is nie parapleeg, sy Kan kan ek niks. met parapleeg? Sy het hoofstom. Hoogste maar sy het net so stomp en hier is 2 so sy gaan as en sy swem so na haar eie rekord geslaan. Is het net die arms wat markeert? Net die een arm. Net een arm. Wat net so stomp is. Ander stomp is so. Sy het daar agter. En sy swem en sy Ry. en daar sy sit in die ry daar sy pragtig wat sy serie gedoen. Zo anders is het alles normaal. Ja, sy kan net nie hoor, sy is heeltemal dood. Als hij stroef stond op nog. Ja, nee, daar kan, maar sy kan netjies. Daar is een ding wat sy gedoen het. As jy hom so kyk, dan dink jy soos daai skildery. Ja, jy dink skuld. As jy so ver is, jy dink dit is 'n skildery. Uitgewerk. Ja. En hij is uitgewerkt. Ook en mooi sit die fotograaf wil afneem. Ja, hij stelt zijn camera's aan. Hij stelt ook heel anders aan wat hij doet. Ja, hij is gevraagd om een koffie of Wat thee of thee? iets. Jij weet wel zoals voor die koffie of thee. Kijk, Ario, jij is gelukkig. Jij hebt net je kniestukken gevallen. Ario is onder de bus beland. Ach, hoe Jy vet. is lekker daarin. Dat ik mijn brulstukje gevallen. Ek was Ja. ook wag, ek het gesien aan van jou. Sien? Nou voor jullie rij. Ja, je zegt, toen was getafel gedekt. En die huis. Ja. Al mijn ongelukken gebeuren in die huis. Het is niet in de badkamer, de deur is altijd hier. Maar wie ik loop en aan die zo weer haastig. Ik was op en ik breek mijn toontje. Een klein toontje. Het is net toen ons daar koppeltjes recht gemaakt hebben. Maar het toontje heb ik toen opgebandaged en ik begin een mooi word. Goedie en ons gaan teel daar in tweede koppeltje badkamer. En ik is op mijn knieën daar en ik gee aan die teels en smeer. En ik gee aan. En ik draai zo om. Je hoort net breken in 3 plekken af, diezelfde uit toontje. Staat er net zo blauw af. En 3 plekken. En 3 plekken. En ik heb daar af op mijn mama de apteek te geven voor mij soort bandage. Die maakte hij was blauw tot hier. Diezelfde toontje. Nee, dokter zei je kan niet. Wat doe je, oud En broekie? helm dan? Huh? Wat doe je, broekie? Wat wil hy helm maak? Nee, ik weet niet. Nee, hij... Nee, maar schat, jij zegt wel wat. Wil je wel iets drinken? Oh, Nee, nee, dank dan u. wacht ik hier, jongen. Oh, ze komt zo Kijk, met eerst dat hier, zo auto zie. lachen hier. Hier staan 'n Mount Fletcher, maar dit lyk amper soos bokshandske. Hé, Die zou Mina. Maar je weet dat het allemaal wat van mijn flits afkomt, schrijven immers. Dat is Ja. allemaal wat vertraagd. Hoe zullen we dat zien? Onleesbaar. Hoe zullen we dat zien? Nee, maar waar is geschreven? Ik kan... Nee, dit is baie klein. Nee. Oh ja, nee, Dis maar- van net die. Maar dis 'n lang spoel van. Ja. Dis dit nie wat daai meisie kan doen nie. Dis 'n netjie so stuk. Ja, dan sy sit hier in die arm. Hoor je zo, en die lampie, wat is hij anders dan die een wat hier aan, wat ons aan? Dis dieselfde. Het is maar niet zelf. Net batterye. Hoor jy Ja, wat hoeveel daai? batterijen vat hij? 2. Maar ek dink 4 batterye. Hy het klaar maas en klaar.
Ja, ek het dit vir ekstra. Jy's hom nie, maar daai man het 'n mooi kamera daar en hom gaan kyk môre. Ja. Die battery het sy genoeg geld gehad. Sy Daar was pas. O, julle gaan genoeg gehad. sy spoel sy rekorder